niet. Nee, ik vind je vervelend. Ik jou ook. Ja, dat moet je niet doen. Ja, dat toch. Je doet het gewoon op. Ik vind, nee, even serieus, je moet even gezellig meedoen. Nee. Ik vind jou brutaal. Ja, het ging je kop maar kauwen. Zat hij te knipogen? Ik zag dat Piet. Zat hij te knipogen? Nee. Dat moet je niet doen. Dat deed ik niet. Nee, maar wat zei jij? Over brutaal en schreef je kop maar... Nee, dan zit een beer in de zaal. Nee, ik zie wel een paar sterke jongens, maar beren zijn er niet. Nee, gelukkig niet. Weten jullie waar er wel beren zijn? Oh, nee, weten ze niet. Weten jullie waar de beren zijn? Waar dan? In het bos en juist, en in de dierentuin. En daar zijn wij pas nog geweest. Weet je dat nog? Kan je dat nog herinneren? Ja, natuurlijk. En er waren ook van die grote grijze beesten met zo'n slurf. Oh ja, dat waren de olifanten. Nee, muzikanten. Nee, oh ja, olifant. Ja, zie je, maakt me in de war. Ja, natuurlijk. En er waren ook die beesten zo, die grijze beesten met die krulletjes en die riepen. Dat waren de apen. Nee. Wat moet dat zijn?